Plots een frictie, het begrip ook grote woorden declameren. Dus in essentie zit me van de fans aan distancieren. De rollerende moeten exprimeren in complexe uiting. Zo is er bij de luisteraar wat minder overtuiging. Het is niet dat ik expres doe, of dat expres deen. Het is ook niet zo dat ik imponeren wel of bed weet. Het is er zo dat ik soms te diep aan specifiëren, waardoor dat je de ding niet zo simpel kunt fraseren. Ja, van mijn sterktes worden zo, ja, van mijn zwaktes. Wist ik ermee dat ik dieper duw dan de oppervlakte. Op mijn boodschap heb die wijze niet om massa kunt verspreiden, maar alleen maar een kleine minderheid ermee bereiden. Moet eerlijk zijn, dan door in feite niet bij stellen staan. Dat meestal regio's opzoeken wat ik wil gaan, zonder dat er externe reden is. Het is instinctief dat ik de woorden schrijven, dus ik zin alleen en selectief als ze voor mezelf niet vlot zijn komen of naturel zo zin. Niet wetende dat vele woorden zo verspeld zo zijn. Niet stilstaan bij het feit dat niemand als geweld zo zijn. En pakt dat ik het wist, weet het niet of dat er een verschil zo zijn. Want in essentie ben ik puur het necessiteit. Sorry, bedoel de drang die tot expressie leidt. Allee, het is like dat iedere gevolg is van mijn danken zin. In plekken van dat ik ergens in een rol zit en wel een reportage kneen. Dat is niet, het is een persoonlijk therapeutisch spel waarin dat ik licht zie ik gebruikt voor mijn creativiteit te ventileren en emoties om te zetten. Of diep te redeneren over zaken die me wakker doen. Het is niet expres complex of lichtjes esoterisch. Het is meer een soort van etjes, sketches, kribbel van gedachten. Een uiting van gevoel, zo leidt dat soms tot feit dat weinig snapt wat ik bedoel. Maar volgens wint me hier de mens niet onderschatten. En kan ik niet anders dan ik doen ook wel een route snappen die voor mij is uitgestippeld. Dus ik wil me excuseren dat soms overkwam like of dat ik er wouden imponeren. Dat is niet. Eigenlijk wil ik me geven wat ik zelf heb gekregen. Verder filosoferen over zaken die me raken en me vaker inspireren. En hopen dat ik ondertussen anderen kan eleveren. Soms vind ik woorden uit omdat ze dat perfect vind. Omdat ze voor mij kunnen doen wat ik zeggen wil en echt vind. Het is taal dat ik hanteren, like een schilder die je borstel. Het is niet het wou waarmee dat ik door de jaren zwaar geworsteld en komt uit mezelf zonder het te moeten forceren. Dus snap nu ook beter dan ik een dialoog creëren. En dus rekening moet doen dan ik anderen wil zien floreren. Beloof niks concreet, maar wel dan ik het gaan proberen.